Oh, goedemiddag. Eugène Gessel, 22 januari 1919. Historicus, democratisch nationalist, politiek analist, maatschappijcriticus. Eugène Albert Gessel werd geboren in Paramaribo. Hij slaagde in 1938 van de graaf van Zinzendorf-Mülo en maakte daarna carrière bij het onderwijs van de Evangelische Broedergemeente Suriname. Nadat hij zich in 1945 had uitgesproken voor de Dominion-status voor Suriname binnen het Nederlands Koninkrijk, werd hij weggepromoveerd en vertrok naar Nederland. Daar behaalde hij in 1950 de MO-akte staatsinrichting. In 1953 de MO-akte geschiedenis. Ook volgde hij de module internationale betrekkingen aan de Universiteit van Amsterdam. Als medeoprichter van V.A. Gisani, de cultureel-nationalistische vereniging, schreef hij zijn eerste politieke analyses. In 1960 keerde hij terug en zette in 1966 de lerarenopleiding voor geschiedenis op. Als grondwetscommissielid pleitte hij in 1975 in een minderheidsrapport voor een raamwet. Jarenlang gaf hij in de media analyses over nationale en internationale politieke en maatschappelijke ontwikkelingen, waarbij hij zich steeds manifesteerde als democratisch nationalist. Hij kreeg 3 maal de ereorde van de Gele Ster, officier, commandeur, drager van het Grootlint. In 2011 verleende de faculteit der maatschappijwetenschappen van de Anton de Kom Universiteit van Suriname hem een eredoctoraat.